Echt smakelijk zocht het er net uit. De container in de nieuwe vissershaven van Haas met de restanten van de 15 meter lange potvisk. Ja, het is een soep, hè? Het is een flinke bak met knekeltjes en vleesresten. De gemeente Haas zocht het wel zitten het skelet van de potvisk uit te stallen van toeristen. Dat zou bijgelijk skinnen bij de Willemshaven die 10 kwarten opknapt wordt. De historie van Harlingen en het maritieme verleden van Harlingen. De Willem Barents en dan deze skeletten, of dit skelet, om dat ook met elkaar te verbinden en daar één zeg maar, waardevol bezoekerscentrum van te maken. Ik ga de vleesresten hiervan verwijderen en ik ga dit hele proces, wat natuurlijk voor een groot gedeelte een biologisch proces is, ga ik begeleiden zodanig dat het vlees van de botten afgaat en dat we straks een mooi skelet overhouden. Het praat in de havenstad Git dat het gemeentebestuur flink naar de boezem mat voor het opzetten van de potvisk. Bedragen van een ton worden er al neemt. Dat is niet zo. Wij hebben ons op dit moment als college nog verbonden met de eerste fase van het herstel van het skelet. Dan praat je echt over minder dan €10.000. En de gemeenteraad gaat over het vervolg. En we proberen straks ook heel goed duidelijk te krijgen uit verschillende offertes wat het vervolg gaat kosten. En dat gaan we aan de raad aanbieden. Wat is wat? Dit is wervelkolom met staartstuk, zie ik liggen. Er ligt ook een bosje roos in. Ja, mensen hebben een bepaalde binding met zeezoogdieren van deze grootte zeker. En deze mensen hebben de dood van dit dier verwerkt door hier een bosje rozen te brengen. De potvisk had nog net een officiële naam, maar mogelijk komt er een prijsvraag voor. De eerste weekend is de preparateur ontzet, een stjonkend putje. Alhoewel. Dames die heel veel parfum gebruiken, dat is iets waar ik van over mijn nek ga. Ja.